Goedemorgen, kindertjes. Oh, jullie zijn wel mooi meteen stil. Heel goed. Want ik heb wel een hele zware stem, maar ook een ongelooflijk zachte stem. Hé, hey, we gaan voorlezen vanochtend. Tenminste, beurt. Ik ga voorlezen. Vorig jaar zat hier in deze stoel burgemeester Armentaar. En nu zit ik hier. En ik ben benieuwd wie er dan volgend jaar gaat zitten. Misschien prinses Maxima. Of Willem-Alexander. Of een van de juffen. Ik ga voorlezen. Want ik zie dat iedereen klaar is, ook de juffen. En ik ga het verhaal voorlezen van Fiet. En Fiet is een hele grote vogel. Heeft iemand een idee wat voor soort vogel Fiet is? Ik zie daar een vinger, heel goed. Een struisvogel. En gisteravond heb ik in het nog heel veel zitten knutselen met mijn kinderen. En hebben we een kleine Fiet gemaakt. Dit is een Fiet. En Fiet, jongens en meiden, doe je vingers maar weg. Fiet, die heeft een hele bijzondere hobby. Fiet houdt namelijk ongelooflijk van rennen. Van hardlopen. En vliegen. Nou, de grap is, Fiet is een struisvogel. En de struisvogel, dat is een van de grootste vogels op aarde. En daar is een enorme flauwe grap bij uitgehaald. Hij heeft de naam vogel gekregen. Hij heeft zelfs ergens verborgen wat vleugels. Maar het beest heeft zo'n enorm lijf. Hij komt niet de lucht in. Hij komt wel van de grond. Als je hard doorrent, dan vanzelf zie je hem af en toe een beetje hippen. Maar hij komt de lucht niet in. Fiet kan niet vliegen. Er is overigens nog een vogel die niet kan vliegen, hè? Een beest met vleugels. Heeft iemand een idee? Die fiet lijkt net op een havik. Ja, klopt. Hij lijkt net op een havik. Dat wil hij ook inderdaad, ja. De andere vogel, of er is een ander beest met vleugels dat overigens niet kan vliegen, is een pinguïn. Ook vleugeldief, maar is iemand helemaal over. Ik begin met het verhaal. Fiet houdt van rennen. En het allerliefste rent hij de hele dag. Van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. En soms rent hij ook 's nachts. Maar dan heel zachtjes. Echt heel zachtjes. Beetje tippelen op zijn tenen. Ja. En zelfs als het regent, rent Fiet. En de regen die klettert dan heerlijk op zijn kop. En vooral als die heel hard gaat. Maar vandaag gaat Fiet niet zo hard. Er zit hem iets in de weg. En hij staat daar bijna stil. Wat zeg je? De giraf. De giraf, ja. Nou, de giraf komt die onderweg tegen, inderdaad. Hij gaat zelf. Dat klopt. Maar wat staat er nou in de weg? Het waait verschrikkelijk. Het waait verschrikkelijk. Het is koud. De wind die blaast alle eenden naar één kant van het water. Zo hard waait het. En ze dobberen, de eenden, als wilde klontjes op het water op en neer, op en neer. Hé, hey, Fiet! Roepen ze, kom erbij, jongen. Lekker in het water, lekker drijven. Maar Fiet wil niet drijven. Fiet, die wil rennen. Ga eens even opzij, zegt Fiet tegen de wind. Ga eens even opzij, ik moet er langs. Maar de wind, die piekert er niet over, die denkt er niet over. Hij suist nog sterker langs zijn oren. Laat je dan vallen, zegt een krab. Laat je vallen. Je kunt ook vooruitkomen door te kruipen. Maar Fiet wil helemaal niet kruipen. Fiet wil rennen. Hop, daar gaat Fiet. En de wind die rukt Fiet aan zijn oren en aan zijn veren. En ze wapperen alle kanten op. Hou op, zegt Fiet tegen de wind. Hou op, je zit me ontzettend in de weg. Maar de wind doet er gewoon nog een schepje bovenop. En waait harder en harder tegen hem.
Graaf een gang, zegt een worm. Dan kan je lekker kronkelen. Maar ja, Fiet wil helemaal niet kronkelen. Fiet wil helemaal niet ondergronds. Fiet wil... Rennen. Natuurlijk. Godverdikke me. Zeg, wind. Gilt Fiet. Nu is het wel genoeg geweest. Kun je misschien een eindje verderop gaan waaien? Maar de wind is doof. En de wind smijt er gewoon nog een stukje wind tegenaan. Kom vliegen, krijgslimmeel. Kom vliegen. Dan scheer je lekker langs de wolken. En dan kan de wind je niet pakken. Maar Fiet wil helemaal niet vliegen. Fiet wil... rennen. Ja, Fiet wil rennen. En snel. Help, roept Fiet. Laat me met rust. Maar de wind die blaast, die is blind en die duwt Fiet naar het randje van de sloot. Hij komt bijna in de sloot. Haal diep adem, zegt de snoek. Haal diep adem en zwem onder water. Want onder water kan de wind je niet pakken. Maar Fiet wil potverdikke mij al niet zwemmen. Fiet wil... rennen! Ja, natuurlijk. Snel rennen. Snel rennen. En Fiet die ontploft bijna vermoeden. Blaaskaak! Blaaskaak, schreeuwt hij tegen de wind. Denk je soms dat jij de baas bent? Weet je eigenlijk wel wie ik ben? Maar de wind raast. En hij rukt. En hij giert. En hij plukt alsof hij honderden handen heeft. Waarmee hij Fiet naar zijn poten grijpt. Kom gauw, zegt de haas. Kom. Je mag van mij schuilen tot het over is. Maar Fiet wil helemaal niet schuilen. Fiet wil... rennen! Rennen! Niet rennen, snel rennen. En alle bomen van het bos zijn koel. Er vliegen blaadjes door de lucht. En takjes. En stukjes mos. En straks verlies ik mijn vieren nog, denkt Fiet. Zo hard waait het. Straks waai ik helemaal uit elkaar. Hé, jij daar. Jij, rare vogel. Met dat blauw-wit gestreepte shirt. Beroen. Zegt een dikke boom. Blijf toch staan waar je staat. Dat doe ik namelijk al eeuwen. Maar Fiet wil helemaal niet blijven staan. Fiet wil... rennen! Hard rennen. Ik wil niet staan, zegt Fiet. Tegen de wind. Ik wil niet schuilen. Ik wil niet zwemmen. Ik wil niet vliegen. Ik wil niet ondergronds. Ik wil niet kruipen. Ik wil niet drijven. Ik wil... rennen! Stomme wind. Maar de wind die wilde niets van zich laten horen. En de wind wilde niets van zichzelf laten zien. Waaien wil de wind. Waaien. Tot Fiet zegt, goed dan. Oké. Als jij niet weggaat, wind, dan ga ik wel weg. Ik ben het helemaal zat. Hij draagt zijn poot om. En daarna zijn lijf. Daarna zijn nek. En als laatste zijn kop en zijn snavel. En eindelijk, Fiet rent. Precies. Heerlijk, heerlijk met de wind in zijn rug. En je ziet hem al helemaal... oeh, Fiet rent. Nou jongens, ik vind dat jullie geweldig hebben meegedaan met dit boekje. Kijk, ik wil een applausje vinden. Dank jullie.